Het is zo belangrijk dat je ergens woont en leeft. Dat je deel uitmaakt van de samenleving. Dat je je kinderen naar school brengt, als dat het geval is. Dat je in de supermarkt loopt en dat je oren en ogen openstaat. En misschien is dat niet officieel voor de camera of voor je stuk te schrijven. Maar voor de duiding, duiding is dat van eminent belang. We gaan het hebben over de berichtgeving. Want meerdere mediaorganisaties over de hele wereld halen hun medewerkers nu uit voorzorg weg uit Rusland. Of stoppen met hun journalistieke activiteiten in het land. Organisaties willen niet dat journalisten het risico lopen op vervolging vanwege die nieuwe wetgeving in het land. Zogeheten foute berichtgeving over het Russisch leger kan worden bestraft met celstraf tot 15 jaar. Dus de vraag is het logisch en goed dat mediaorganisaties daar hun mensen weghalen. Meneer Bertolet, zegt u, je moet daar zijn om goed bericht, om goede berichtgeving te kunnen doen, is het echt van meerwaarde? Nou, ik denk dat het deel uitmaakt van de goede berichtgeving. Ik bedoel, er zijn ook mensen die zijn buiten Rusland en die kunnen er ook prima over berichten. Maar als je wil weten wat er daar op de straat speelt, als je wil weten wat er in Oekraïne speelt, dan denk ik dat je daar moet zijn, absoluut. Ja, Jan Kees? Ja, essentieel. Om de temperatuur van de samenleving te kunnen duiden en meten. Kijk, we zien heel veel van de buitenkant, we zien heel veel social media. Dus je kunt wel best wel zien wat er gebeurt, deels. Maar je kijkt dan toch door een venster. En die correspondent is aan die andere kant van het venster. En die kan daardoor nog beter duiden wat de berichtgeving is. En dat is ook al, ben je heel beperkt, van grote meerwaarde. Ja, want Rusland was natuurlijk niet het land waar iedereen en alles maar je te woord staat en je sowieso vrij je werk kon doen, Katrien. Ja, dus dat was al heel erg moeilijk. Maar weet je, toen met Afghanistan, toen dacht ik, oh, wat erg, we hebben er geen enkele verslaggever. Er was een verslaggever, die zat, geloof ik, 6000 kilometer verderop in India. Ja, toen dacht ik, wat is dat nou voor nieuwsgaringen, weet je wel. Maar ik snap aan de andere kant ook dat je geen bom op je kop wil hebben. Maar ja, dan denk ik, het is wel je vak natuurlijk. Dus nee, maar kijk, ik snap het. Ik snap ook de hoofdredacties van media die zeggen van nou, we halen even voor de time being wat mensen terug. Even kijken hoe het stof neerdaalt. Je kunt nu berecht worden of je kunt nu tot 15 jaar gevangenisstraf krijgen. En dat kan zomaar zijn. Dus bijvoorbeeld het woord oorlog mag niet genoemd worden. Ja, het kan zomaar zijn dat jouw medium als symbool wordt uitgekozen. We hebben dat al gezien natuurlijk met de Volkskrant die zijn correspondent niet mocht afvaardigen. Nou, dat is eigenlijk nog een hele kleine sanctie vergeleken met daar in de gulag belanden. Dus ja, ik snap wel dat je even pas op de plaats komt. Als adjunct hoofdredacteur van Telegraaf, hebben jullie daarmee te maken gehad? Nou ja, wij hebben inderdaad, toen speelde de Arabische Lente en begon de oorlog in Syrië in mijn tijd. En ja, dan heb je toch in de hoofdredactie en met de betrokkenen indringende gesprekken van, nou, sturen we je heen, sturen we je niet heen? Wat ga je doen? Wat zijn je rules of engagement? Wat mag je doen? Nou ja, en dan hoop je maar, want je wil natuurlijk niet op je verantwoording hebben dat er iets misgaat met zo iemand. Ja. Dus en dan moet je ook soms mensen tegen zichzelf beschermen. Hè? Want je kunt ook mensen zeggen, ik ga wel. Je hebt mensen, freelancers, ik ga wel. Nou, ik weet ook nog dat we in die tijd, ook bijvoorbeeld uit Libië, geen materiaal van freelancers namen, omdat we de markt niet wilden creëren voor mensen die al vanuit het avontuur daar dan heen gingen. Ja, maar er zit wel een verschil in of iemand in vaste dienst is of als freelancer zegt, ik blijf er sowieso. Ja, en of je voor een grote organisatie als CNN werkt bijvoorbeeld. Of ja, de Telegraaf is natuurlijk maar een hele kleine speler. Nee, maar goed, maar CNN is ook weg. Ja, weet ik. Ja, maar dus dat is heel dat zegt ernstig. Nogal wat, want CNN, die was, wij weten niet anders in onze leven, was de CNN altijd daar waar er oorlog was. Precies, ja. Maar doet het iets met de betrouwbaarheid in de beleving in ieder geval van consumenten, van ons allen? Ik denk het wel, want trouwens, als ik nee zou zeggen, dan zou ik wel heel weinig achting hebben voor wat de mensen daar dan doen. Mm-hmm. Maar ik denk echt dat de sfeer voelen, dat die jongen, hoe heet die in China zit, die doet dat Sjoerd ook. Sjoerd en Das. Sjoerd, ja, die doet dat ook heel goed. En die heeft het ook niet makkelijk, maar die blijft wel zitten. Nee, maar onder hele andere omstandigheden. Tuurlijk. Ik ben natuurlijk in Amerika correspondent geweest. En het is echt, daar heb ik toen ik daarheen ging in 2006, zeiden mensen, nou ja, maar waarom ga je nog überhaupt correspondent worden? Want ja, we kunnen toch allemaal hier vanuit het internet alle media volgen. Nou, enzovoort, enzovoort. En het is zo belangrijk dat je ergens woont en leeft, dat je deel uitmaakt van de samenleving, dat je je kinderen naar school brengt, als dat het geval is. Dat je in de supermarkt loopt en dat je oren en ogen openstaat. En misschien is dat niet officieel voor de camera of voor je stuk te schrijven. Maar voor de duiding is dat van eminent belang. Ja, en dat is dus nu, want er is natuurlijk al veel berichtgeving geweest waarvan we ook horen, we kunnen het niet verifiëren. Nee. Dat verandert niet. Maar eigenlijk je oren en ogen open hebben op straat, zonder dat dat direct weer klinkt in jouw bijdrage en dat je dat terugziet. Dat is wel degelijk van
van groot belang. Wat je ziet is dat de manier waarop mensen nog wel de beelden uit Rusland krijgen, dat is veel via sociale media. Alleen de video-app TikTok heeft gisteren de mogelijkheden om te livestreamen en nieuwe filmpjes up te laden in Rusland stopgezet. Ook weer vanwege die nieuwe wet. Krijg je straks een soort totale informatie-blackout vanuit Rusland, meneer Bertolet? Ja, dat risico loop je natuurlijk wel. Als je de eigen correspondenten weghaalt en als het internet afgeknepen wordt. Ik was overigens nog niet zo lang geleden was ik in Estland en mocht ik spreken op een conferentie en die ging juist over journalistiek en ook, althans dat deel, en over onderzoeksjournalistiek. En ik was verbaasd over hoe ook Russische journalistieke organisaties toch nieuws naar buiten weten te krijgen. Dus daar moet je maar op hopen, want anders krijg je echt een blackout, een zwart gat van informatie. En volgens mij moeten we dat niet willen. Nee, maakt dat eigenlijk voor diensten en het leger uit, dat soort dingen? Nou ja, het officiële antwoord zou zijn nee. Maar ik denk dat in de praktijk dat je wel degelijk baat hebt bij elkaar. Ja, en dat je in een aantal gevallen zelfs ook wel de samenwerking kunt zoeken. Hoe dan? Nou, kijk, onderzoeksjournalistiek. Ik ben een bewonderaar van Bellingcat, om er eens wat te noemen. Mm-hmm. Ja, en ik weet heel zeker dat er met Bellingcat en inlichtingendiensten, dat je daar een zekere common ground hebt. Ja, waar je elkaar tegen kunt komen. Waar je kunt zeggen, wij kunnen elkaar hier behulpzaam zijn. Ja. Zonder dat dat onmiddellijk leidt tot allerlei spannende of geheimzinnig gedoe. Gewoon in die open. Ja, maar dan moet je daar dus wel kunnen zitten. Dat moet je daar kunnen zitten, je moet er oog voor blijven houden. Ja. Ja, maar belangrijk inderdaad, mensen. Ja. Maar goed, neem aan dat het niet te winnen. Jij zegt eigenlijk, Catherine, men zou daar moeten zitten. Maar het feit dat een Dirk Sauer nu ook een Moscow Times met de mensen probeert vanuit Nederland te maken. Zeg maar. Dat moet je toch wel zeker. Ja, maar hoe moet dat als iedereen terug is? Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu.